der Burger Dom. Leute in Oenschelgang, dumm und weise Döpels fett. Leute in Oenschelgang, sie da gewohnt das. Leute in Oenschelgang, Samo Osse ist was gut. De Pyramide lacht sie der Burger Dom. Leute in Oenschelgang, dumm und weise Döpels fett. Zij aan zij, samen gaan we door het licht. Zij aan zij, een feest voor ieder kind. Hand in hand, een carnaval is eens per jaar. Polonaise achteruit, het is ook zo gedaan. Nooit in hondje dan, dom of waar ze deugd is ver. Nooit in hondje gaan we dagen door het licht. Nooit in hondje gaan we dagen door het licht. Hier gaat iets gruwelijks mis. Hier gaat iets heel erg mis. Hier gaat iets mis. Dit is de verkeerde adjudant. Maar wel een hele goeie. We gaan eens even kijken of hij los kan. Hij maar kan dit los. Kan echt niet. Nou, meneer de adjudant, komt u er maar. Dit was niet de afspraak, Janus. Ja, dat weet wat ik is niet. Hier misgegaan? Ik zou het niet weten. Ze zijn gekrompen. Verkeerde wasmiddel. Oh, ik weet het niet. Hartelijk welkom. Neemt u plaats op het podium. Maar Franke. Je bent toch niet in uw eentje? Nee, natuurlijk niet. Waar is de hoogheid? Ja, dat weet ik niet. En als je buurt, je te buurt, je hij kijkt, en zeker dat hij kijkt. Gevolg, meneer de adjudant, wat is het weer een groot feest om jullie hier te mogen ontvangen in ons blauw-gele dorp. Ik heb nog nooit zoveel blauw-geel op het plein gezien. Hoogheid, hoe dat je het doet, weet ik niet, maar het wordt hier steeds drukker. Je zult wel iets heel bijzonders hebben. Prinses Famke, hartelijk welkom. Fijn dat u er bent op deze Valentijnsdag. Maar daar kom ik dadelijk nog op terug. Het is mij een groot eer u namens de boerenadel te mogen verwelkomen in uw carnavalsresidentie Dommelbarse Duin. En Barzen en Barzinnen, jullie hebben het al kunnen lezen in de Dommeldorpen. Prins Alfredo en prinses Flamke zijn nooit in hun eentje. Want altijd zijn ze vergezeld van hun adjudant. En bijna altijd in het gezelschap van hun gevolg. De burgemeester, de veldwachter, de naar de vaandeldrager en de raadsleden. En prinses Famke heeft daar nog een hofdame bij. En iets waar ieder carnavalvierende gemeente jaloers op is. De boerenmesjes. Want als die hun dansje opvoeren, staat iedereen met open mond te kijken en te luisteren. Hey! Burgervaaier, u vergeeft het mij als ik mij eerst even tot de hoogheden wend. Nooit in uw eentje. Hoe kredden het bedacht? Ik heb nog nooit zo'n stom motto gehoord. Natuurlijk ben je nooit in uw eentje. Kijk maar hier, kijk maar in de kroegen. Aan het eind van de avond kan het wel eens zijn dat je in uw eentje overblijft. Maar in Dommelbarzendorp ben je nooit in uw eentje. Gisterenavond was er ook een niet in zijn eentje. Berry van de Water. Had tegen zijn vrouw gezegd dat hij om 12 uur thuis zou zijn. Hij kwam om 11 uur binnen. Dat was natuurlijk balen, want er een verkering was er.
Hij krept in bed, hij zegt tegen haar, volgens mij zijn wij met drieën. Nee, zegt ze, ga slapen, je hebt te veel op. Nee, zegt hij, wij zijn met z'n drieën. En hij stapt bed uit en hij gaat de voeten tellen. 1, 2, 3, 4. Oh nee, zegt hij, je hebt gelijk, we zijn toch samen. Hoogheid, prinses Famke. Ik heb beloofd dat ik nog terug zou komen op Valentijnsdag. Weet je wat dat is, Valentijnsdag? Dan zeg je altijd tegen iemand dat je die heel leuk vindt. En prinsessen hebben altijd chance. Ook van de burgemeester. En daarom ben ik vanmorgen vroeg naar de rouw gegaan om voor jou een hartje te kopen. Kijk eens, alsjeblieft. Hossa, hey! Hossa! Prinses Famke, ik ben nog niet klaar, want ik heb nog een mooi bloemke voor u. Een blauw-geel bloemke, dat je in ieder geval nog iets in uw handen kan vasthouden. En ik heb een cadeau voor u. Ieder jaar heb ik een cadeau voor de grote en de kleine hoogheid. En ik heb mijn eigen laten informeren wat uw hobby's zijn. En een van uw hobby's is kletsen, heb ik gehoord. Klopt dat? Nou, kijk eens wat ik voor jou gekocht heb. Ik heb voor jou gekocht een opnamerecorder. Dan kan je mooi tegen uw eigen gaan zitten praten. En dan kan je daarna afluisteren. En dan ben je mooi niet in uw eentje. He? Veel plezier met de carnaval, hè? Alsjeblieft. Mag ik het aan de hoofdnamen? Het is met pijn in het hart, maar ik geef hem af. Zorg er goed voor, samen met uw hele gevolg en de prinses, en maak er een geweldige carnaval van. Hossa! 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 Nou heb ik gisteren een verhaal gehoord van iemand die wel in zijn eentje was. Onze lieve Heer had namelijk twee hemelpoorten gemaakt. Eén voor de kerels thuis de baas en één voor de kerels die niks te zeggen hebben. Dus ze stonden in een hele lange rij bij niks te zeggen. En toen komt er zo'n klein manneke en die gaat staan bij thuis de baas. Dus iedereen die draait om. Ja, wat doe jij? Jij bent niet een baas. Nee, zegt hij, maar ik moest hier gewoon staan van onze armen. Hoogheid, om te voorkomen dat je de komende dagen ooit uw eigen in uw eentje voelt, want meneer de adjudant moet ook wel eens naar het kleine kamertje, heb ik voor u een spiegel. En als je eigen dan helemaal alleen voelt, dan kijk je in de spiegel en dan ben je mooi met z'n tweeën. Veel plezier. Maar hij is niet groot, zeg. Hij maakt vrienden, is die? En dan burgervaaier, ik kan er niet meer onderuit, ik zal eerst de mijne afdoen. Zorg goed voor het dorp, zorg dat er niks gebeurt als alleen maar feestvieren. Ik hoop dat we elkaar de komende dagen veel tegenkomen en maak er een geweldige tijd van. Dank u wel. We gaan ervoor zorgen dat het een veilige carnaval wordt. Het is de derde keer dat ik nou die sleutel van u krijg. En het is alle jaren goed gekomen. Ik ben er zuinig op. We gaan er een mooi feestje van maken. Jij kunt lekker 3 dagen carnaval vieren. Ik ga jou deze medaille ophangen. Want het staat dat je 3 dagen lang lekker carnaval kunt gaan vieren. En een burgemeester zonder sleutel. Want die is bij de Ties. Dank u wel. Alle andere domme ambassadeurs. Ook
ik, Jeugdprinses Frank Nurste, heet u allemaal van harte welkom. Onze burgervaaier zei het al, er staat ons de komende dagen nog heel wat te wachten. Maar het begin is gemaakt. We zijn zeker van plan om er een aantal hele gezellige dagen van te gaan maken. Samen met al deze Doornbuizen Durpers gaat het ons zeker lukken. Ik wil graag Prins Alfredo de 19e en zijn gevolg veel succes en plezier wensen voor de komende tijd. Wij hopen dat we u en uw gevolg deze dagen nog regelmatig tegen gaan komen. Onze burgervaaier zal zometeen de sleutel van Doornbuizen Durp krijgen. Daarna kunnen jullie gezellig achter ons aankomen en zullen we gaan kijken of Bordes en Borda al op hun vaste plaats staan. Ik heb gezegd! Beste Prins Alfredo de 19e en Jeugdprinses Franke de Nurste. Welkom allemaal op deze drukke bezochte plek bij het gemeentehuis van Doornbuizen Durp. Wat ben ik blij om jullie hier allemaal te zien. Er staat ons de komende dagen weer heel wat leuks te wachten. En dat kan vanaf nu echt gaan beginnen. Prins Alfredo de 19e, zijn gevolg en raad van 11. En natuurlijk mijn eigen prinses met gevolg, de raad en de boerenmeisjes zijn veilig aangekomen. Nooit in uw eentje, dat is het thema van dit jaar. Laten wij er daarom met z'n allen voor zorgen dat we er deze carnaval een geweldige feest van maken. Ik wil graag mijn grote collega, de burgervader van Groot Doornbuizen Durp, veel succes. Nooit in uw eentje. Heeft u veel te doen voor de komende tijd. Ik heb gezegd. Hossa! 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 Hey! Lieve Bars en Barzine, we gaan er een fijn feest vandaag de komende 4 dagen. Het is een beetje behoorlijk, maar iets verderop, als we even achter ons kijken, zien we daar de lichte wolken aankomen. Dus het zonnetje komt eraan en we gaan een aantal dagen hartstikke fijn carnaval vieren in Doornbuizen Durp. En het zonnetje, dat zullen we heel vaak tegenkomen, want we zijn natuurlijk nooit in ons eentje. En met jullie allemaal erbij gaan we er een prachtig mooi feest van maken hier in Doornbuizen Durp. En dat doen we natuurlijk nooit in ons eentje. Vorig jaar hebben we alles uit de kast gehaald en dit jaar gaan we met z'n allen dadelijk richting het Jan van Geneplein. Want daar wordt Rodders en Broda worden daar ontmoet. Op dit geweldig zon overgoten vernieuwde markt Jan van Geneplein. Wat ziet hier toch weer geweldig mooi uit. Het is geweldig te zien met die mooie blauw-gele vlaggen. En onze prins van Hof natuurlijk weer fantastisch aangekleed. Maar we zijn hier gekomen op het carnaval 2015 met het motto Nooit in de Weentje te gaan starten. En we zien Borda, het achterliedje van Bordes al staan. En ja,
Het is Valentijnsdag vandaag. Dus hij mag, zij mag nooit in eentje zijn. Dus we gaan gewoon dus de gauw bij worden. Ik vraag aan mijn gevolg. Na een klein jaar afwezigheid in de openbaarse deur, onze broeders weer te onthullen.